Vandaag zijn we in de Ravenvennen. Dat is een natuurgebied tussen Arcen en Velde. En ja, de naam zegt het al, hè? Vennen, dat betekent dat het er nat is. En dus de laarsjes aan. Hier valt het met de nattigheid nog mee, Hein. Ja, ja. Ravenvennen, nat. Maar ik heb begrepen dat het voorheen, voor jaren terug, vooral bos was. Hè? Ja, dat klopt. En daar kun je ook nog wel iets van terugzien. Want hier zie je allemaal grote stobben zitten van bomen die weggehaald zijn. Maar ook dat klopt niet helemaal, want daarvoor was het eigenlijk vooral heide en ven. Ja. En dat is ook iets waar we langzaam naar terug willen. Ja, terug naar de oude staat, zeg maar. Ja, van voor die bomen. Ja, ik denk dat je altijd goed moet beseffen dat als we helemaal niks doen in Nederland, geldt eigenlijk voor een heel groot deel, wordt het allemaal bos. En wij hebben natuurlijk ook een vorm van verplichting om te zorgen dat die natuur die we hebben, die soortenrijke natuur, om die te behouden. Dus wij moeten hier ook juist zorgen dat die vennen, waar we daar zeker even naar gaan kijken, en die heide als het ware weer een kans krijgt om zich te herstellen. Maar als het bos toch gewoon sterker is, de natuur doet zijn werk? Ja, dat is zo. Maar we hebben in Nederland wel, of ja, Nederland, Europa geven wij aan, maar dit zijn hele belangrijke gebieden voor bepaalde soorten. Libellen in dit geval. Dan gaan we ook juist daarvoor zorgen. Anders krijg je alleen maar bos en heel dicht bos. Ja, en dat is toch ook een beetje saai. Ook mooi, maar ook een beetje saai. Ja, mijn laarzen maken een sprongetje, want het wordt een beetje zompiger. Hè? Ja, we gaan van heel droog naar, dit is al vochtig, maar dit hoort wel bij de oever. En dan is het misschien wel een hele leuke soort die ik daar zie staan. Dit is wolfsklauw. En dat is een plantje wat onlangs een collega van mij die 40 jaar in dienst is vertelde dat door hem toegezegd, jij moet opletten dat die wolfsklauw niet uitsterft. Nou, die hebben we nu massaal terug. En dat heeft te maken dat door het natuurherstel van die vennen komen bepaalde soorten die daar echt specifiek thuis horen komen terug. Ja, maar het is natuurlijk een heel groot gebied. Ja. En hoe is het, want er is veel gebeurd, toch? Ja, je moet het denken aan de Ravenvennen, denk maar even tussen de 400 en 500 hectare. Maar dat hadden jullie niet allemaal? Nee, zeker niet. Nee, dat zijn puzzelstukjes, die zijn wij in 40, 50 jaar in elkaar aan het leggen. Want het is wel zo dat we kunnen hier een stukje hebben en daar niet. De beste vorm van beheer is dat je het wel mag beheren of in eigendom hebt. Ja. Nu staan we in het ven. Hoeveel vennen telt de Ravenven? Ja, tientallen. Het is met oprecht wel Ravenvennen. Ja. Dus tientallen vennen. En wij kijken eigenlijk dan juist waar vennen hebben gelegen en proberen die weer te herstellen. Ja, hoe zie je dat het goed gaat met het ven? Nou, dat zie ik hier wel. Je ziet hier een hele mooie geleidelijke overgang naar de wat drogere delen waar we begonnen zijn. En dat is ideaal voor waterplanten, oeverplanten. Ja. Daar is deze een heel mooi voorbeeld van. Dat is moerashertshooi. En dat zie je hier eigenlijk helemaal, dat lichtgroene zie je dat er helemaal in terug. Moerashertshooi, een beetje hetzelfde verhaal als die wolfsklauw, die wel nog een heel stuk zeldzamer was bijna helemaal weg in Nederland. Nog een paar kleine plekjes. Nou, je ziet dat herstel soms ook echt wel wat oplevert. Het is nu gewoon groen, het bloeit geel.